En dat vooral bij de bochtjes. Niet te veel dringen. Ik zie hier niet meer aan het ja, in de bochtjes. Naar je toe schuiven. Loop maar naar ik heb het bij hier via eBay. En moet je hier op drukken? Laat me gewoon doorfilmen. Hey, boertje. Hij is toch stevigheid over zo, hè? Ja. Ja. Mooi.
weet je hoe je moet krijgen, hè? Dank je. Perfect. Kom. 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 K